In 1961 werd in Beek begonnen met de bouw van de kerk van Onze Lieve Vrouw van de Wonderdadige Medaille naar een ontwerp van architect Koene uit Maastricht. Bouwpastoor was eerwaarde heer Willems, die tot die tijd kapelaan was in de Martinusparochie. In 1962 werd de kerk in gebruik genomen en de consecratie volgde in 1965. Het schip van de kerk kreeg de ovale vorm van de Wonderdadige Medaille en de 12 sterren die kenmerkend zijn voor deze medaille werden in het plafond van de kerk aangebracht. Men verwachtte dat de kerk een bedevaartsoord zou worden en omdat er rondom de kerk druk gebouwd werd, kwamen er maar liefst 800 zitplaatsen. Helaas zochten de bedevaartgangers hun heil elders en was de kerk door het platte dak zeer onderhoudsgevoelig. Regelmatig moest er een beroep gedaan worden op de parochianen voor financiële steun. In 2000 werd de kerk gesloten en in 2001 gaf de gemeente Beek een sloopvergunning af. Zeer tegen de zin van de mensen die de kerk vanwege de unieke bouw graag op de monumentenlijst gezien hadden. De meest waardevolle kerkelijke attributen gingen naar de Sint-Martinusparochie. Het triomfkruis kreeg een plaatsje op het kerkhof en de banken werden gebruikt voor de inrichting van het Aalsmuseum. Buren van de kerk verzetten zich tegen de geplande hoogbouw. Na 12 jaar discussie viel uiteindelijk toch het doek voor dit in deze regio toch zeer bijzondere bouwwerk.